we hebben wel vermoedens. Wat een timing, hè? Het begint net even te wijen. Maar wat het nou precies is... Wir sind gespannt. Hopelijk is er iemand toes. Voor die mensen die denken van, waar zien ze? Dit is toch nog steeds die buurt, hè? Kolleberg, ja. Waar ook vroeger de... Zet hem maar in de zon, dan kan hij drogen. Hé Johnny, moet je kijken, gele even. Oeh, dat moet ik dat zeggen, of alleen. Een vlodder wordt hier opgenomen. Long time ago. Is Suus een beweging? Ja. Oké. Duiken ze weg? Nee. Oh. Hallo, Hallo! dat is een hele tijd geleden. Pardon? Hebben we elkaar al eens ontmoet dan? Ja, met de documentaire van Vlodder. Of wordt dat een collega van u? Daar wordt een collega van. Dat wordt een collega van u. Ik wou zeggen, want Dit bestaat echt niet. dit is televisiegeluid. Nee, dit bestaat echt niet, want ik zit net tegen de kiekers te vertellen Ja. van dat dit die week is waar long time ago Vlodder is opgenomen. Ja. Maar daar komen we eigenlijk gar niet voor. Oké. En ik was ook niet degene, dat is dan een andere collega Nee, geweest, die met precies. ook Ja, nou, gesproken heeft. nou, Interessant, daar kom ik dadelijk op terug. Maar waar we eigenlijk voorkomen, dat is de vlag. Ja. Wat is het verhaal van de vlag? Want dat heb ik nog nooit gezien. Haha, dat is de verhaal van de vlag. Ja, ik ben een echte Limburger en ik heb immer de Limburgse vlag gehad. Immer. De Limburgse. Ja, maar dat is dus die niet. Dat is die niet. En die wordt me kapot geweest door de storm, dat weet ik wat. En die ging maar 9 maanden, ik laat ze immer hangen. Dus dan 9 maanden had ze metgegangen en toen ging ze kapot. Nog 9 maanden al. Na 9 maanden. Ja, een vlag gaat ongeveer een jaar met als ze dagen nog leeds hangen. Geen ziet de vlaggen-expert. Nou, nee, Niet? maar uit ervaring. Oké. Tenminste, de vlaggen die ik koop, en ze gaan door weer en wind werden ze steeds slechter. En op een gegeven moment dan gaan ze uitruffelen en dan is het weg. Maar in ieder geval, Ja. nee, de Limburgse vlaggen, daar zit een vrouw van mij van, ik heb op de website van de gemeente Sittard, en het is het Sint-Rosa-jaar, heb ik een echte ouderwetse Zittische vlag gezien met de roos van Lima erin. En die vind ik mooi. Ik zeg, ja, of nu een Limburgse hang of een Zittische hang. Ik zeg, ja, als echt de Zitter er neer, dan hang ik een Zittische neer. Briljant. En toen hebben we opgezocht waar we die kosten kregen. En nu bleek die hier in het Kritstraathuis in Sittard bij de VVV. Bleek die Kan ze die gewoon krijgen? Kan ze die gewoon kopen. Ja, dus, en ik vond ze mooi. Ik vind ze schitterend En zelfs. vooral ook omdat ik het oude wapen van Sittard, dat had ooit een keer een oom van mij in eiken uitgesneden. Maar dat zijn dus die slangen. slangenkoppen. En dus vandaar. Maar dit is een vlag van Sittard, denk ik, van een jaar of 40. Het oude Sitterse stadwapen van de gemeente, oude gemeente Sittard. Voor Ja. herindelingen, voordat er gaat bijkomen. Toen Gemeente alles nog Sittard. goed was. Ja, het houdt ook... Ja, dat weet ik niet. Ik vind het prima zo. Ik bedoel, je hebt er geen problemen mee. Maar vandaar dus een oude Zittische vlag met de roos van Sint-Rosa. En het is het Sint-Rosa-jaar dit jaar, hè? Ja, help me even, want Sittard en Sint-Rosa is onlosmakelijk met elkaar verbonden. Wat is dan het Sint-Rosa-jaar? Waarom is dat dit jaar een belangrijk jaar? Ja, ik ben niet zo heel precies in de geschiedenis toe, maar het schijnt, ik had van zoveel 100 jaar geleden te zijn dat de patrones Sint-Rosa, dat ze die uit de gemeente Sittard geadopteerd hebben naar een vreselijke ziekte. Weet ik wat, precies zo in dit rand. En toen hebben ze dat geadopteerd en sindsdien, sinds die tijd, is het bij Sint-Rosa kermis, is het. En dus zoveel jaar geleden dat het ooit een keer gebeurd is. En dan scheen het volgens mij dit jaar het Sint-Rosa-jaar te zijn. En die patrones, had die ook de roos van Lima dan als... Daar weet ik niet Oké. exact het verhaal van. Kent Ik ze denk alles weten? Sint-Rosa van Lima. Rosa van Rosa Lima. van Lima. In Peru. Maar
Sint Rosa, ja, de roos misschien. Ik weet het niet precies waarom de roos erin staat. Als van de naam Rosa. Prachtige vlag. Maar is dan toch grappig dat ze... Heb je hem al elders in Sittard zien wapperen? Ja, maar ik weet niet waar. Ik heb hem wel een keer eerder gezien en toen... Gewoon bij een particulier volgens mij. Ja, toen dacht ik van, nou, dan moet ik eens gaan vragen. Maar toen wist ik niet meer wat het woord. Dus toen mijn vrouw dat zocht, zocht er de burgemeester, Schaak Cox, met volgens mij de voorzitter van het Rosa-comité. Die stonden op zo'n Facebookpagina en zei, maar joh, mijn vrouw, die vlag, die wil ik hebben. Nou, Mevrouw Klabbers zelf. Mevrouw Klabbers zelf, ja. Meneer Klabbers, Ja. zit je in de zeevaart? Nee. De broerverwicht is in de zeevaart, hij is kapitein en die houdt een fijne werktrui. Ik zeg nou... En die past er toch niet meer in of zo? Jawel. Nee, maar daarom dacht ik ook van wie ik dat zo stond. Kijk je, dat is... Ja, een marine, dat ik dacht van, zeevaarder misschien. Nee. Door er ook verstand van vlaggen, maar... Nee. Niets van dat alles. Nee, ik vind een vlag vind ik leuk. Wat heb je hier dan altijd gedaan, als ik vroeg nu? Ik ben, Of doe je dat nog steeds? Nee, ik doe het niet nog steeds, maar ik ben onderwijzer, leerkracht, speciaal onderwijs geweest. Oké, speciaal onderwijs in de zin van? Kinderen met leren- en opvoedingsproblematiek. In Geleen heb ik altijd gewerkt. Met veel plezier? Met heel veel plezier, tot een aantal jaren geleden en toen ging het niet meer. Toen ging wat niet meer? Ja, het werken met kinderen met leren- en opvoedingsproblemen. Bij mij ging het niet meer. Dat was een blokkade, laat ik zo zeggen. En, toen hebben we moeten besluiten van, dat we niet verder gingen op die manier. Is dat iets wat zich heel langzaam opbouwt? Ja, luister, de spanningen overal bij mensen in het onderwijsveld wordt steeds natuurlijk erger, wordt zwaarder en zwaarder. En bij mij wordt het op een gegeven moment te veel. Er is op dit moment, dat weet je natuurlijk ook, want dat volgt ze dan in die ander vakgebied met meer dan gemiddelde interesse, een schrijnend tekort aan docenten. Het is zelfs zo erg dat als er ergens iemand krank wordt, dan is echt lijden en last. Hè? Dus het water stijgt sommige scholen tot aan de lippen. Zou je er nog aan beginnen in deze tijd, aan dat vak? Nou, ik denk het niet. Als ik zie wat de collega's, de ex-collega's en de nieuwe collega's allemaal moeten doen. Ik bedoel, het is net zoals bij verpleegsters. Het is meer administratie. Allemaal die dingen eromheen als lesgeven. En iedereen denkt, ook bij de politiek, van dat kennen die onderwijzers er wel bij doen. Ik bedoel, kijk, rekenen, taal, aardrijkskunde, geschiedenis, zoals dat vroeger allemaal hoor. Ja, dat worden toch de hoofdvakken, maar tegenwoordig, dat moet ook een beetje van dit bij, en dan moet een beetje politicologie bij, en dan moet een beetje van de respect bij en van het pesten. En het komt er allemaal bij. En iedereen verwacht natuurlijk van, de bestuursdag met Kenia bezig, dat die onderwijzers, die leerkrachten, dat die dat ook wel even erbij doen. Ja. Maar op een gegeven moment, dat kan ze maar op een bepaalde hoogte stapelen. En dan gaat het op. Ja. Dus Hoe is het nou met u? Ja, redelijk. Ja? Redelijk. Op een schaal van 100%, hoe zou je dan nou zetten? 60, 60. Ja, er zijn een aantal medische problemen bijgekomen, maar goed, maar daar kan ik niet over. Of het niet. Wat zijn de leuke dingen wordt Georg mee bezig gehouden? Waar ik mee bezig ben? Behalve leuke vlaggen in top hebben. En, de tuin doe ik heel keer, dat is mijn lust en mijn leven. Voor is niet zo heel veel te zien, maar achter is het een heel stuk mooier, laat ik zo zeggen. In de praktijk zit ze denk ik ook meer achter het hoes dan voor het hoes, hè? Ja. De vuurtuin, dat is, inderdaad. Dat is bijhouden? Het is bijhouden van, en het is, een beetje een visitekaartje, maar ik bedoel, achter is inderdaad veel meer privé.
En mevrouw Klappers, is die nog aan de slag? Die is net met prepensioen gegaan, maar die is nu net gaan winkelen. Dus die is pas over een uur of anderhalf terug, denk ik. Vrouwen en winkels, dat is een goede combinatie. Ja, is dat een stigma wat opgeeft binnen de familie Klappers? Nou, ik heb 2 dochters en een vrouw, dus 3 vrouwen toe banaan. Boven de 25 en winkelen en shoppen, ja, dat is toch een van de grootste hobby's, vinden ze zelf. En is pap dan degene die dan meestal zo ook met de armen over elkaar voor de deur van de lingeriewinkel blieft staan of de kledingzaak? Meestal als ze gewoon ze of in combinaties van 2 of van 3. En ploegen! Ja, nee, ik bedoel de dochters die gaan leuk samen en dan gaat één dochter met de mam en dan gaat de mam met beide dochters. En meestal gewoon echt niet met als ze echt gewoon shoppen voor kleden of zo. Van, ik zeg dan, nee. Zeg, want de winkels die ik leuk vind, die vindt Geer niet leuk. Oh. En de kledingwinkels ben ik geen fan van. Is dat bijvoorbeeld het tuincentrum of zo? Een tuincentrum zou ook heel, maar dat vindt mijn vrouw ook heel leuk. Toch wel? Mijn vrouw hield ook heel erg van de tuin en daar kennen we echt ons tijd wel goed in besteden eigenlijk. Ja. Nou. Tuincentrums en leuke dingetjes zo, maar niet puur het winkelen. Dus naar een centrum gewoon of zo en dan echt de ene kledingwinkel in of zo. We zijn nog een keer geweest naar het outletcentrum in de Mun, maar het is heel fijn dat ze buiten bankjes houden. Ja. Dus daar ziet je 2 keer geweest, de eerste en de laatste keer? Nee, die gaan wel wat dukker. Hè. Oh, toch? Maar, ja, maar niet. 1 keer per jaar of zo, weet ze wel. En dan, maar ja, dan zit ik wat meer boete en de vrouw loopt wat meer binnen allemaal. En dan zeg ik, ik ga wel even kijken. Ik ga leuk kijken en een praatje maken met de een of de andere. Maar ja, dat kent je goed. Je ziet wel een mensenmens, hè? Ik praat wel graag met Luc. Maar ik geloof niet, het is heel prettig als ik eens een keer alleen ben. Dus ik kan daar vooral 3 goed tegen.